Minister Parmisser brengt werkbezoek aan staatsboerderij en vee. Minister Rabin Parmisser van het ministerie van Landbouw, Veeteelt en Visserij heeft een bezoek gebracht aan de staatsboerderij te Rieberg in het district Wanica. Dit bezoek werd afgelegd op zaterdag 21 september 2019. De delegatie bestond naast de minister uit enkele directieleden, waaronder de onderdirecteur Landbouw Ashwin Ramdin, onderdirecteur Administratieve Diensten Caroline Sakimin, onderdirecteur Veeteelt Virginia Popken en de fungerend voorzitter van de Werknemersbond van LVV Ashwin Bechan. De bewindsman kreeg van de beheerder Raj Sunder Prasad Lal een historisch overzicht over het ontstaan van de staatsboerderij. De boerderij had vroeger de naam van Slansboerderij en was gehuisvest aan de Kopieweg in het district Para en daarna aan de Leisweg in Paramaribo. Het vervolg van dit bericht kunt u lezen op www.deboodschap.today. www.deboodschap.today.